Hallo, welkom bij Kroongetuigen Live. Dit is de laatste woensdagaflevering van Kroongetuigen en de voorlaatste in de reeks. En eerlijk gezegd wordt het een spannende aflevering, want er zijn hier allerlei technische problemen. Ik weet niet hoe het komt, maar misschien voelen al die computers hier ook dat het lang heeft geduurd, die coronacrisis. Dus er is hier van alles dat niet werkt en waarvan we hopen dat het misschien begint te werken of dat minstens wat er nu werkt, blijft werken. Maar dat is wel spannend. Bovendien waren twee medewerkers die hier aan deze live sessie meewerken, wat later dan gewoonlijk. Weet je waarom? Omdat er file was. File! Ik dacht dat we dat nooit meer gingen meemaken. De wereld begint zich terug te zetten in de richting van hoe hij vroeger was, ook met de minder leuke delen blijkbaar. In ieder geval, van harte welkom in deze voorlaatste Kroongetuigen. De laatste aflevering is niet volgende zaterdag, maar volgende zondag. Want zoals we op paasdag om 13:30 een live Kroongetuigen hebben gedaan, zo zullen we dat zondag met Pinksteren ook doen. De laatste aflevering. Misschien zit daar wel een vraag van vandaag in. Wat vond jij van de, ik weet niet, 40-tal kroongetuigen die we gemaakt hebben, het leukste fragment? Je mag op ons mailadres laten weten wat jij zondag graag eens terug wil zien. Wat vond jij het leukste? Ik ben benieuwd. En misschien slagen we erin om het ergens in de computers, als die terugwerken, terug te vinden en er zondag iets mee te doen. Goed. Wij hebben in de loop van de voorbije week een aantal vragen doorgekregen. En ik begin met een heel serieuze. Lin vraagt: kan Jezus de duivel doen verdwijnen, zodat hij niet meer bestaat en nooit meer terugkomt? Ik denk ten eerste dat dat alleen maar kan betekenen, zulke vraag kan alleen maar betekenen dat Lin een heel lieve meid is. Dat kan niet anders. Want iedereen zou dat natuurlijk heel graag hebben. Hè? Stel je voor dat zou lukken. Spijtig genoeg is het antwoord vlak af: nee, ga niet. Nee. En dat komt niet omdat de duivel op een bepaalde manier werkt of zo, dat hangt niet van de duivel af, maar dat heeft alles te maken met wie God is en hoe Jezus is. Als je nu één woord moet kiezen om te beschrijven wat de God van de Bijbel, wat de God van Jezus kenmerkt, dan is dat volgens mij liefde. God is liefde. Het staat zelfs in het Nieuwe Testament. God is liefde. Kijk, en liefde is per definitie een keuze. Stel je voor dat je iemand zou kunnen dwingen om lief te hebben. Ja, dan is dat geen liefde niet meer, hè? Dat is dan iets anders. Een goede 20 jaar geleden was er een film in Hollywood die ging over een mens die alle krachten van God krijgt. Bruce Almighty heet die film. En je ziet Bruce die over water loopt en die kan de maan dichterbij doen staan. Die kan alles, want hij is almachtig. Maar op een bepaald moment in de film loopt het mis tussen hem en zijn vriendin. En zijn vriendin verlaat Bruce. En op dat moment denkt hij: oh, maar ik ben toch almachtig, dus dan kan ik toch ook tegen dat meisje zeggen: hou van mij, hou van mij. Dan moet dat toch ook lukken? Ja, we gaan dat kort stukje laten zien. Het is in het Engels zonder ondertiteling, maar het belangrijkste is dat je verstaat: love me, wat houd van mij betekent. We kijken naar een stukje uit Bruce Almighty. Wait! How do you feel now? Have you completely lost your mind?
What, are you drunk? Yeah, I'm drunk. Drunk with power. Love me. Love me. Love me. Love me! I did. En even later spreekt Bruce God. Tegen God. Hoe is dat nu mogelijk? Ik kan alles, maar ik kan niet iemand dwingen om van mij te houden. Is dat niet verschrikkelijk? En God zegt, ja, voilà, dat is nu het probleem waar ik al een eeuwigheid mee worstel. Ik kan niemand dwingen om van mij te houden. Want dat is de essentie van de liefde. Stel je voor dat je gedwongen bent om van iemand te houden. Dat is iets anders dan liefde. Dat wil dus zeggen dat als er een stemmetje mens klinkt dat zegt, nee, ik wil niet van die of die houden. Nee, ik wil daar afstand van houden. Nee, dat stemmetje, dat noemen we de duivel. En als je wil dat iemand vrij is om al dan niet lief te hebben, dan kan dat niet anders dan dat stemmetje dat het tegendeel probeert binnen te krijgen, blijft bestaan. Dus, Jezus kan niet zeggen, die duivelse stem weg, want dan zou hij de mensen dwingen om van hem te houden. En dan zou de liefde niet meer bestaan. Spijtig, maar eigenlijk ook ongelooflijk mooi. Goed, we hebben nog een andere vraag binnengekregen ook. Hoe gaat het zijn voor gezinnen met kleine kinderen om naar de mis te gaan wanneer het terug mag? Vraagt iemand. Ja, dat is een heel goede vraag. Het moment dat we terug naar de kerk mogen gaan, komt dichterbij. Wij weten nog altijd niet precies wanneer dat zal zijn. We hopen dat er vandaag nieuws over komt, maar het is voor zover ik weet nog altijd niet zeker. En pas als de overheid beslist dat het terug mag, zullen zij ook aangeven hoe het terug mag. En hoe dat dan precies zal zijn voor gezinnen met kleine kinderen, dat weten wij op dit moment zelf nog niet echt. Het is wel duidelijk dat in de kerken dezelfde regels zullen gelden als op alle andere plaatsen. Hè? 1,5 meter afstand en gel voor aan uw handen te doen en mondmaskers als je te dichtbij moet komen. En op alle plaatsen in Vlaanderen zijn de kerken zich aan het voorbereiden om ervoor te zorgen dat alles klaar staat om volgens die regels samen te komen. Ook in de kathedraal zitten wij daarover na te denken. Alleen is onze kathedraal sinds een aantal weken een echte werf. Je hebt daar een paar beelden al van gezien, maar in de loop van de voorbije weken heb ik een video-selfie gemaakt van de opbouw van die werf. En daar gaan we nu naar kijken. Goed nieuws, dat ook spijtig nieuws is. Eindelijk zijn ze begonnen aan de opbouw van de stellingen in de kathedraal. Zullen we een kijkje gaan nemen? Hier gaan we. De werken vinden plaats in de noordkant van de kathedraal. Zodanig dat hier geslepen kan worden in de vloer. En het is van het grootste belang dat er geen stof vrijkomt als ze slijpen. En daarom wordt er een bubbel gemaakt. Die gaan wij langzaamaan zien groeien. Dag 2 van de opbouw van de stellingen. En ondertussen is de kathedraal niet alleen een bos van pijlers, maar ook een bos van stellingen. Dag 3. En onze kathedraal is ondertussen een echte
werf. Als ik dit zo zie, dan krijg ik zin om spelletjes te bedenken. Maar het zal te maken hebben met springen en klimmen. En welk spelletje zouden we hiermee kunnen spelen? Weet je wat ik zo zalig vind aan werken in de kathedraal? De stilte en de rust. De stilte en de rust. Dag 4. De werken vorderen. En we zullen er maar vanuit gaan dat dat allemaal veilig is. Ondertussen zijn we verschillende dagen verder en hebben wij in onze kathedraal een enorme tent staan. Dit is de zogenaamde bubbel. Al heel lang voordat wij in onze samenleving verdeeld werden in bubbels, is er hier sprake van een bubbel in de kathedraal, die dus nu stilletjes aan klaar is, zodanig dat daar binnenin werk kunnen plaatsvinden. De bedoeling van de bubbel is stof niet laten ronddwarrelen in de kathedraal. En om diezelfde reden is een van onze rubussen ook ingepakt. Hieronder zit de kruisoprichting. En dacht je dat dit de enige werf was? Nee, nee. We hebben ook nog de kerkmeesterskamer, waar een nieuwe vloer moet gelegd worden. Zeg nu nog dat er in de kathedraal niet gewerkt wordt. En oh ja, er stond ook nog iets anders in de stelling, geloof ik, hè? Ik moet eerlijk zeggen, als wij binnenkort terug open zullen gaan en we moeten ons houden aan alle coronamaatregelen, dat gecombineerd met al die werken? Geen flauw benul hoe we dat moeten doen. Ja, spannende tijden zitten er nog aan te komen. Hier in de kathedraal, met die combinatie van coronamaatregelen en al die werven, maar eigenlijk in alle parochies, hoor. Het zal niet zo vanzelfsprekend zijn om met de nieuwe fase te beginnen. Ik hoop dat iedereen daar met heel veel geduld naar zal kijken. Overigens is er vanavond om 5:30 een live uitzending waarin de bisschop en de vicaris-generaal en collega Wim Selderslags, ook vicaris, wat meer uitleg zullen geven over wat wij tot nu toe weten over die heropstart. En we zullen proberen zoveel mogelijk informatie op dat moment te geven. En voor de rest is het wat afwachten en hopen dat iedereen daar met veel geduld en begrip naar zal kijken. In deze laatste woensdagse live uitzending hebben we ook een gast. Niemand minder dan Ella de Weert van IED. Ella, welkom. Hallo. Ik zou zeggen, we geven een kus, maar dat gaat niet. Hè? Nee, mag niet. Nee, dat gaan we niet doen. Ella is medewerker van IED Antwerpen. Misschien moet je eens uitleggen, Ella, wat dat is, IED. Ja, maar niet iedereen kent IED, denk ik. Hè? IED is de jongerenpastoraal voor Bisdom Antwerpen. Hey, daar werk ik. En ik ben ook verantwoordelijk als jongerenpastor voor de stad Antwerpen zelf. En wij zijn een hele toffe bende van heel veel leuke collega's samen, zowel in Antwerpen als verspreid over heel Vlaanderen. En wij voorzien heel veel van de plusgroepen
Ja, heel veel plusgroepen van ondersteuning. Dus misschien ken je ons zo een beetje. Maar wij organiseren ook heel veel evenementen en initiatieven waar jongeren kunnen samenkomen, samen ook elkaar kunnen leren kennen en ook heel veel hun geloof ook kunnen verdiepen en zo wat meer kennis kunnen maken met hun eigen geloof op een heel speelse en leuke manier, vol vriendschap. Dus een soort van kerkelijke jeugdbeweging, ja. Zeg maar. Ja, zo kan je ons wel noemen, ja. En zijn jullie alleen in Antwerpen stad bezig? Nee, we hebben ook verschillende inspirelliegebieden, zowel in Antwerpen, Mol, Turnhout, Hoogstraten en Lier. Ja. Maar ook zijn we over heel Vlaanderen werkzaam in andere provincies en bisdommen. En hoe heet die plaatselijke werking? Inspirelli. Inspirelli? Ja. Zalig. Dat is een soort van pasta. Ja, het is even lekker en even gezellig en leuk. Maar geeft ook inspiratie. Zeker. Okay. Ja. En hoe was die coronatijd voor jou, Ellen? Ja, toch wel bijzonder. Ik heb mijn collega's heel hard gemist. Ik heb ook het werk gemist, maar vooral ook de jongeren, die we normaal wel elke week zien, door op onze verschillende initiatieven. Die heb ik heel hard gemist. Ik mis het ook om bezig te zijn en samen te kunnen zijn, maar ook om de gemeenschap samen te ervaren, heb ik ook echt heel hard gemist. Mm-hmm. Maar we zijn achter de schermen wel heel fel bezig geweest om toch van alles op poten te brengen, dus dat is wel heel tof geweest. Ja. En deze week is er goed nieuws gekomen voor jullie? Ja, ik ben heel gelukkig sinds vorige week. Want onze zomerkampen mogen officieel doorgaan. En wij hebben ook achter de schermen wat gekeken, is het haalbaar of niet? En voor ons, onze zomerkampen, Zomerzin en Zomervuur, is het haalbaar. Dus we hebben een groen licht, dus wij mogen op kamp vertrekken deze zomer. Zomerzin. Laat ons daarmee beginnen. Ja. Wat is Zomerzin? Zomerzin is eigenlijk het zomerkamp voor jongeren tussen 11 en 16 jaar. Dus ideaal voor de vormelingen, die jammer genoeg dit jaar een vormsel niet hebben kunnen doen. Maar jullie zijn dus zeker welkom op ons zomerkamp. Zo kan je misschien al wat gaan proeven van je eigen geloofsverdieping, dat je door je catechese misschien al wat hebt meegemaakt. Dus van jongeren van 11 tot 16 jaar. En dan gaan we een week samen op kamp in Bos en Brem in Kasterlee. Dat is een heel mooi, leuk kamphuis midden in de bossen, midden in de natuur, in de stille Kempen. Dus dat is altijd heel tof om daar te zijn. We hebben een heel mooi programma voor jullie voorzien, vol spel en avontuur, maar ook stilte en verdieping. En samenhorigheid staat centraal bij ons. Dus we zijn daar heel sterk mee bezig om dat zo leuk, veilig en zinvolrijk mogelijk te maken. Mooi. Ja. En dan heb je ook zomervuur. Ja, dat is voor de wat oudere jongeren onder ons, van 16 tot 23 jaar. En dat gaat door in het Zilvermeer en Mol. En daar staat avontuur en samenhorigheid centraal. Avontuur en vriendschap, samen rond het kampvuur zitten, samen je eigen eten koken, in tenten slapen. Avontuur volop. Ze gaan ook heel veel leuke dingen doen buiten het Zilvermeer. Dus dat wordt ook een heel leuk kamp. Super. Ja. En dus als mensen informatie willen, dan kunnen ze dat vinden op welke website? Op www.zomerkampantwerpen.ied.be. En kunnen we dat laten zien? Ja, we kunnen dat laten zien, zeg. Schitterend. Zomerkampantwerpen.ied.be. Daar staat alles op, wanneer het is, hoe je inschrijft, hoeveel het kost enzovoort. Ja, zeker. Dus je gaat daar ook een link zien naar de website van Zomerzin en ook een link naar de website van Zomervuur, waar alle praktische informatie staat, hoe je kan inschrijven, hoeveel het kamp kost, ook wanneer dat het doorgaat. Zomerzin gaat door van 6 juli tot 11 juli. En Zomervuur van 8 juli tot 13 juli, denk ik. Ja. Oké, dankjewel. Een ander initiatief dat de IED hier in Antwerpen heel sterk ondersteunt, is Night Fever. Ja. Kan je eens vertellen wat dat is? Wel, met Night Fever komen we een paar keer per jaar samen op zaterdagavond in de kathedraal. En dat is eigenlijk een heel mooi initiatief. Dan nodigen we mensen die op de markt in Antwerpen te vinden zijn uit om een kijkje te nemen in de kathedraal. En ze krijgen ook altijd een kaarsje mee van ons. En dan kunnen ze dat kaarsje binnen aansteken voor wie het nodig heeft. En dat is eigenlijk een hele mooie sfeer altijd in de kathedraal. En terwijl is er ook een aanbidding van het sacrament, wat ook altijd heel bijzonder is. Er zingt ook altijd een koor, dat ook altijd heel mooi is en een hele mooie sfeer geeft altijd. Dus dat zijn altijd avonden waar ik wel heel sterk naar uitkijk.
Ja, waar natuurlijk heel veel volk naartoe komt, veronderstel ik. Ja. Wat moet ik bij voorstellen? Hoeveel mensen komen daar dan binnen? Dat zijn wel redelijk wat mensen, hoor. Ik denk dat we soms aan de 3000 mensen zitten. 3000 kaarsjes die worden aangestoken. Dus dat is heel wat. Ja, en dat mag natuurlijk vandaag niet. Nee. En zaterdagavond, de avond voor Pinksteren, zou er normaal een night fever zijn geweest. Die mag niet plaatsvinden, maar... Maar we hebben een alternatief voorzien waar we eigenlijk heel blij voor zijn dat we dat kunnen doen. Dat we night fever dat we mensen niet naar de night fever kunnen brengen, dan komen we met night fever naar de mensen toe in de huiskamer. Dus we gaan een livestream doen van night fever. Dus om 7:15 starten we daarmee tot 8:00. En dan zal eigenlijk alles wat ook bij night fever hoort getoond worden. Dus je kan een kaarsje laten aansteken. Je zal de aanbidding van het sacrament kunnen zien. En het koortje zal ook aanwezig zijn op veilige afstand natuurlijk. En hoe kan je een kaarsje laten aansteken? Wel, je kan dat doen door bijvoorbeeld onder de livestream een berichtje te sturen. Maar je kan ook een mailtje sturen naar een e-mailadres. antwerpen.nightfever@gmail.com. En daar stuur je gewoon dat je graag een kaarsje wil aanbranden. Als je wil, kan je ook uitleggen voor wie of waarom. En dan ontvangen we dat en dan zullen we voor jullie een kaarsje aansteken. Mooi. Ella, dankjewel. Tussen ons gezegd en gezwegen, jij bent niet afkomstig van Antwerpen, nee, denk ik. Nee, ik ben afkomstig van Oostkamp, dichtbij Brugge. Ja. Kan ze niet aan doen? Ze kan dat niet aan doen? Ja, mijn Antwerps was verbeterd, maar toen kwam corona en toen is het allemaal erger geworden. Nee, Ella, dat is maar een grapje. Hartelijk bedankt. Dank u wel. Fijn dat je naar hier bent gekomen, maar vooral ook veel goede moed in dat belangrijke werk dat jij en je collega's doen. Dank u wel. Veel succes met de kampen en tot zaterdag bij Night Fever. Zeker, tot zaterdag. Bedankt hoor. Dag. Voilà, dan is het voor ons tijd om de kaarsjes boven te halen en de lucifers. En terwijl we de kaars aansteken, te doen wat we altijd op dit moment doen, het stilmaken. Stilmaken binnenin ons, rondom ons. En ervoor te zorgen dat we rustig met elkaar verbonden rond de kaars op adem kunnen komen. We richten onze blik op het vlammetje van de kaars. Licht en warmte, dat is wat we nodig hebben. Het is stil, maar we zijn niet alleen. God is erbij, de bron van alle licht en warmte. Wat ons op dit moment bezighoudt, mogen we delen met elkaar en met Jezus, die meer dan wie ook in ons hart kijkt en met ons op weg gaat, die ons graag ziet en naar ons luistert. En zullen we dan bij deze laatste op adem komen? Bidden voor elkaar. Bidden voor al die mensen die in de loop van de voorbije weken via kroongetuigen in contact zijn geweest met elkaar, al was het op afstand. Zullen wij bidden vooral voor alle kinderen en jongeren in onze samenleving die school naar school moeten of schoolwerk thuis moeten doen en die in moeilijke omstandigheden dit schooljaar zullen afsluiten. Misschien speciaal voor die kinderen en jongeren die het sowieso al moeilijk hadden omdat ze in moeilijke omstandigheden leven. Dat is alleen maar verergerd door corona. En laten we bidden dat we met elkaar ook echt deze zomer vreugde kunnen delen, plezier kunnen maken, steun bij elkaar vinden en dat we zorgen voor elkaar. Lieve Jezus, wilt Gij ons daar alstublieft bij helpen?
Ondertussen is er nog een extra vraag bijgekomen, zie ik. Waren Maria en Jozef erbij toen het Pinksteren werd? Wel, in het evangelie kan je lezen dat Maria daarbij was. Enfin, het evangelie niet, in het boek van de Handelingen. Je moet het maar eens lezen, het eerste hoofdstuk van de Handelingen. Daar staat dat op de dag van Pinksteren de leerlingen samen waren in één ruimte en Maria en nog wat anderen waren daarbij. Dat is eigenlijk heel mooi. Hè? Van Jozef weten we het eigenlijk niet. Van Jozef horen we niks meer. Misschien is hij vroeger al gestorven, dat weten we niet. Maar Maria was daarbij en je moet eens kijken op bijna alle afbeeldingen van Pinksteren. Heb je de Heilige Geest die neerdaalt over de 12 apostelen, maar in het midden zit Maria, die als moeder van al die apostelen, als moeder van de hele kerk staat afgebeeld. Ja, zo willen wij nu gaan. Dat grote feest, en dat doen we tezamen met Maria in deze meimaand. Op de laatste dag van mei vieren wij dat wij ons kunnen verzamelen rond haar. En wie weet ontvangen wij op een heel speciale manier de Heilige Geest. Zullen we daar samen nog voor bidden? Kom, Heilige Geest. En dus nodig ik u van harte uit om zondag nog één keer kroongetuigen te zijn met elkaar. Voor onze slotaflevering 1:30 live. Tot dan. Dag.